En we beginnen met een bericht dat de VBC een oproep doet om morgen vroeger te sluiten. Het gaat om de bedrijven en de Vereniging Bedrijfsleven Curaçao. Die doet een hele oproep aan de hele Curaçaose zakenwereld om te overwegen donderdag 25 juni eerder de deuren te sluiten. Daarmee krijgen werknemers en collega's de kans zich te verenigen en de Blue Wave te zien aantreden tegen Ivoorkust. Die wedstrijd begint om 4 uur en wordt gespeeld in Philadelphia. De VBC adviseert bedrijven om uiterlijk 3 uur te sluiten, zodat alle werknemers de gelegenheid hebben om voor een scherm plaats te nemen wanneer er geschiedenis wordt geschreven. En zowel de ambtenaren als de leerkrachten die krijgen een halve dag vrij. Dat heeft de minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening Charlton Hato bekendgemaakt. Ons hart is blauw, samen met onze nationale ploeg. En daarom wil hij iedereen de mogelijkheid geven om de wedstrijd te bekijken. Ook de minister van Onderwijs maakte bekend dat de schoolbesturen zijn geïnstrueerd om alle scholen om 12 uur te sluiten.